Joep, Joris, hallo. Misschien kan je even iedereen voorstellen, dat is wel zo netjes. Even gewoon dat even doen? Ja, nou, doen. Ja. Oké, dan begin ik met Harry Spies op drums. En daar Jacco Boegholz op bas. En Vera, onze zangeres, die dadelijk ook nog een nummer tegen horen zal brengen. Ja. Hey, luister, waarom hebben jullie je nou vernoemd naar een vogel, een uitstervende vogel? Heeft dat te maken omdat rock'n'roll dood is? Nee, want rock'n'roll is totaal niet dood. Nee, ja. Hey, want ik heb net echt fantastische gasten gehad, die waren ook helemaal in leefstijl. En voor jou ook? Ja, voor een heel groot deel wel. Ja? Ja. Hey, waarin verschilt jullie muziek met de rock'n'roll zeg maar, van nu in de jaren 50? Wij hebben onder andere een hele hoop eigen nummers. Ja. En we hebben natuurlijk een hele hoop andere stromingen mee opgepikt de afgelopen jaren allemaal. Dus we nemen daar ook wat van mee en dat vermengen we weer met de authentieke rock'n'roll. Want in wat voor categorie, waar plaatsen jullie je? Ja, categorie natuurlijk, wat een categorie is een grapje. Wat een welke categorie? Rock a go-go. Rock a go? Hoe? Rock a go-go. Dat is een mengeling van diverse stijlen, van rockabilly tot surf. Ja. Hey, even een hele spontane vraag hoor. Mm-hmm. Wat is volgens jullie de beste rock'n'roll groep of artiest aller tijden? Waarom? Zo spontaan, vraag. Kom zo weer even op. Ja, Eddie Cochran. Wie? Eddie Cochran. Van Come On Everybody. Die zei Cochran, ik denk gatveren. Nou goed, hoe moet nou een echte, even naar jou, want anders zit je er ook, ik doe wel even zo, want hoe moet nou een echte rocker eruit zien? Maar gewoon hoe hij wil, hè, want het rock'n'roll zit hem hier, binnenin. Ken je Jiske Fit? Jiske Fit. Ik heb er wel van. Ja, ik heb er wel van. Een beetje praten zo. Ja. Zo een beetje praten. Hé, ik heb lekker met jullie gebabbeld. Ik vond het heel leuk, maar jullie gaan straks nog een nummer doen, hè? Ik heb nog iets voor jou meegebracht. Joh! Ja, nou, kijk eens wat daar ligt. Oh, wacht even. Dat is altijd leuk. Voor van de zomer. Kijk eens! Wauw, daar ben ik blij mee. Net vers van de pers. Daar, die is helemaal top. Wacht even, daar ga ik voor zoenen. Ja, jou niet hoor. Hartstikke... Echt te gek, wauw. Nou, die vind ik. Ach, je lijkt ook nog. Kijk, dezelfde jurkie. Kijk, dit is hem.